Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Goeie en welkom bij Noordwien. Joert we mij één gast aan de tafel. En dat is een muzikant die ik al heel lang ken. Het tussen ik alweer een peer hier een eigen label onder de naam Marista. Een heel verhaal en een hele carrière intussen. En hij had een nieuwe single uit die we zuiver kregen draaien aan het begin van het programma. Daar praten we wie het wijder over. Zocht een beetje in het verleden, naar het heden, naar ik in de toekomst met Marius de Boer. Welkom, Marius. Nou, goeie Willem, hoi. We kennen elkaar al een behoorlijke tijd uit de muziekverhaal wij. Hoe is het eigenlijk? Het gaat hartstikke best. Ja, ik ben lekker dwalen en zoen. En dus ja, alles is oké. Ja, want er was een label. Ja. Al behoorlijk wat jaren intussen. Ja, sinds 90, dus 32 jaar nou haast, hè? Ja. Best een veteranenstadion gewoon. Ja, ja. Ja, en een label meer dan 30 jaar, dat is natuurlijk wel een hele kunst. Ja. Hoe vaak hast, ik bedoel net exact aantal hoeveel jaar, maar hoe vaak hast dat label al omturnen in matten naar de nieuwe omstandigheden, vreeg ik me eigenlijk al. Ja, eigenlijk gaat dat steeds trouw. Want ja, in Jochert kwamen weer die cd's gekregen. Dat, nou ja, goed, daar kon ik dan wel mooi instappen. Maar ja, daarna is het zoveel verloren. Uiteindelijk kwam dat YouTube eigenlijk een heleboel verzieken. Want die betalen nooit een cent uit en alles weer gratis, zeg maar. En ja, dan moest je zien wat moet er gebeuren. En nou ja, de tijden ben al ik weer heel nog verloren natuurlijk. Dat alles is geweldige streaming. Iedereen heeft een jukebox met onbeperkte muziek. En dat is mooi, maar je moet wel steeds omturnen, zeg maar. Maar dat vind ik leuk, dus ja. Wat doet zo'n label als Marista het meeste nou? Promoten? Of echt daadwerkelijk nog platen uitbrengen? We brengen nog eens wat uit, maar het accent zit nog op de promotie. Want ja, wat maak je eigenlijk nog maar een platenlabel? Hè? Als artiest steeds. Maar ik denk, het belangrijkste is wat de platenlabel dan is die promotie. Dus wij richten dus echt vooral op promotie van artiesten, zeg maar. En soms heb je dan een geruchten van die muziek en soms net. Hè. Ja, dus een beetje een combinatie tussen een platenmaatschappij en een muziekpromotor. Want we gaan bands die willen al hier op vinyl. Zelfs de cassette komt weer een beetje waarom. Er komt ook nog wel eens een cd uit. Is dat vaak particulier? Wat mensen dat zelf doen? Of komen ze dan nog wel bij een label uit dan? Nou, als label al... Vroeger, ja. Je moest naar het label om een cd te maken. Of een plaat. Ja, precies. Ja, dat hoefde net, maar dat weer vaak... Wel zijn een keer van die deals. Nou, als je hem dan 400 cd's zou nemen, dan doen wij de promotie en weet ik wat. Maar dat doe ik helemaal niet meer. Want ja, vroeger moesten deze via de winkels verkeerd. Nou ja, dat heeft helemaal geen zin. Ik heb voor mij het best op eigen website een webshopje en de fans die kepen daar die cd's en bij optredens. Natuurlijk, maar ja, wat met je daar als platenmaatschappij nog tussen te zitten, dat is wat onrealistisch. Vind ik nou in deze tijden. Dus ja, dat laten we dan lekker aan de artiesten horen dat ze dat willen of net. En daar bemoei ik me net mee. Nee. Maar we hebben een hele rol hast kregen als... Is er heel veel verhoren, ja. En dat bedoel ik verhoor in mij... ik zeg maar constant weer oren social media. Is social media de crux in het verhaal of net? Nou, ik denk voor artiesten nou wel. Waar het om gaat als artiest, dan denk ik, is toch dat je een fanbase creëren moet. En als het verhaal, als er 1000 fans hast die echt wel enthousiast zijn over muziek, nou dan kist er haast van leven, zeg maar. Een tientje per maand, weet je al, een t-shirts naar je platen, een collectors item, weet ik wat. Dus ik denk van de artiesten en iedereen weet het ik wel, ja, gewoon lekker wandelen op die social media om contact te houden met de mensen die het leuk vinden en wat nieuwe fans om te boren. Dat is de manier, denk ik. En het probeert zelf doen dus. Ja. Ja, maar ze wel echt ontwerpen, ja, maar ik moet wel lol in hebben. Dat helemaal, dat snap ik wel, hè. Dat ja, god, maar ik moet dan alweer iets van content bedenken, hè. En, maar ja, ik denk wel dat dat de manier is om als artiest nou verder te komen. Ja, en nou, dan neemt ze het alleen maar YouTube, maar ook Spotify. Ben dat de belangrijkste platforms naast de social media? Ja, Spotify is natuurlijk wel heel worden hier in Nederland in ieder geval. Heel bepalend, hè?
Ja, maar Spotify, wat YouTube wordt wel vaak een beetje de Hollands, jongen. Maar volgens mij ben er toch echt een heel soort mensen die naar muziek ontdekken en besjuggen op YouTube, zeg maar. Zonder dat zit wel dicht naast Spotify, denk ik. En YouTube is echt nog heel erg dwalen om zich. Ik ben via de ontwikkeling. Dus YouTube en Spotify zijn de platforms, denk ik, van muziek natuurlijk, ja. Vind je het leuk om te volgen? Is dat een soort hobby? Of just het dan nog wel als business? We kennen die natuurlijk nog steeds als muzikant. Maar vind je het van? Dingen zie je wel eens, de mogelijkheden. Zet maar die soms onder koffie. Denk, leuk. Ja, nee, ik lees een hoop over ontwikkelingen in de muziekindustrie en ontwikkeling van platforms en hoeveel percentage, alle omzet en hoeveel mensen bereiken. Ja, dat vind ik dat volgende vind ik superleuk, ja, wat verhoort. Ik ben steeds wat artiesten heb ik heel lang dingen, maar dat hoor ik net meer bij. Nee, dan mis ik gewoon een hele hoop nieuwe dingen. En ik steen wel hier voor, maar daar ben ik net meer echt aan het volgen. Nou komen er 100.000 nieuwe versjes per dag op Spotify, dus als die Jerema's best nog een maand verder en hoeveel ben er dan al net bij kwamen? Ja, het is echt, it's too much, hè? Ja, het is, het is ook mooi dat er zoveel mensen iets doen natuurlijk, maar je kan net echt net alles bijhouden. Nee. Het bloed wonderlijk, dat koppelen je eigen, tenminste mijn jeugd, dat er kwam die in de plaat van U2 kwam uit en dan ging je naar de put hier in Ljout en dat weer die weken, bij wijze van spreken. Ja. Het is totaal verloren. Ja. Is het leuker wat vindt? Ik vind het wel toch wel mooi. Het is iedereen kan eigenlijk toch vrij makkelijk zijn muziek op Spotify zetten. En dan is het in principe van de hele wereld, maar een paar miljard mensen is het beschikbaar. En vroeger moest dan toch nog een labeltje of een paar winkels in de stad, maar die hier lezen. Ja, volle beperkt natuurlijk. Het is toch heerlijk als je weet dat mensen je muziek luisteren kennen over de hele wereld. Dus ik vind dat mooi in deze tijd, ja. Want hoe zocht je naar de muzikant, Marius? Ja. Is dat dezelfde lol in en dezelfde ideeën? Of benadert dat ik wel weer oors? Ja, ik ben er toch wel wat... ik ga er net voluit voor op die social media en weet ik wat. Ik ben er wel aanwezig en leuk, maar daar ben ik net heel erg met wandelen. Dus dan ben ik meer, zit ik meer op spoor. Ik maak zo mooie versjes en ik zucht wel. Ik zou het mooi vinden als een heel soort mensen van het luisteren, maar het is niet een kwestie van leven of dood. Dat is vooral de liefhebber dus. Ja. Grappig. Ja, we draaien die nieuwste single. Hoort van die zelfs. Die had ik echt met die insteek makken. Zo van, ik wil gewoon muziek, meidje, een mooi versje. En dat tuig ik op. Ja, zo ben ik eigenlijk wel. Ik ben natuurlijk altijd al versjes scrollen. En dat is echt een van de dingen die ik echt leuk vind. Zowel muziek als tekst, zeg maar. En vooral steekt dat voor in elkaar. En hoe lang met zo'n versje. En maar een compleet refrein. Of maar er nog een brug tussen, of juist net. Echt het componeren van muziek en tekst scrollen, dat is echt mijn ding. Dat vind ik superleuk. Ja, en als dat dan kleren is het ook alweer goed, zeg maar. En dan heb ik heb natuurlijk een mooie compagnon, dat is Nico Oudhuizen, de drummer van de Kast. Die, wij zitten wel op hetzelfde spoor qua muziek. En hij is echt, toch wel een nerd, mooi instrumenten erbij en arrangementen mooi. En daar ben ik altijd wat roeghouwer in, dus dat liet ik mooi aan hem horen. En hij doet dat weer op een manier dat ik dacht, dat is mooi, wat ik nou waarom, ja. Dus dat is een mooie gearworking. En ik vrij eenvoudig, maar als je een zeg maar. En daar geniet ik nou volop van. Wat speel je alles met beiden in, zeg maar? Nou, eigenlijk is de laatste nummers is het eigenlijk simpel. Ik speel ik geloof nou de laatste de meeste versies op een piano. Wat doe ik dan? Ik speel een pianopartij. Ik zie jij een voorbeeldritmetje erbij, maar die is heel langzaam. Ik zet het noemen wel in elkaar beginnen al in de structuurtje. Ik neem het even op, even iets jonge pre-productie. Ja, mooi, wat geloel op achtergrond. Maar, dus Nico krijgt peer spoortjes van mij.
Maar die maak je eigenlijk alle hier even opnemen. Een baas erbij, gitaar erbij, soundscapes erbij. Nou ja, dat is Nico zijn ding. Die kan dat echt geweldig invullen, zeg maar. Dus ja, saffelen dokker ik net on, behalve dus het versje schreeuwen. En dan je het naar de maestro producer. En dan komt het weer om en dan hebben we het er nog even over. Maar dan meestal gaat het vrij snel. Bevalt die deze manier van werken heel goed? Want de komst natuurlijk, of we kennen die van Rebellion, dat wie een echte band. Oefenhok, oefen je, speel je ideeën, een soort filter gebeurt er dan. Die idee komt bij de oren uit en nou ja, dat is een soort proces. Het is een hele orde van dwaan. Ja, ik leuk. Nou ja, het leuke van een band is toch het oefenhokken, maar ook gewoon ouwe hoeren en bier drinken. En, zo is dat wel weer wollen of is dit wel mogelijk? Creatief jongen, vind ik dit echt zalig, ja. Ja, maar is in de bubbel, eigenlijk. Is het, ja. Het werkt, maar het is natuurlijk... Ja. Nee, ik ken hier... dit is mijn ding, ja. Lekker in mijn eigen holle, alles uitwerken. En ik heb het idee dat ik wat kritisch op mezelf ben. En dan denk ik, oh nee, maar er is helemaal niks in de tekst. En ik ken het. Oh god, nee. Ik denk, nou, dan gooi ik de helft van mijn versie gooi ik voort. Maar dan ben je al helemaal laag. En dan heb ik heel lang gedacht, dat is al... En dan gebeurt er toch niks meer. Nee. Du bent van diezelfde de strengste skiertsruchter dus eigenlijk? Vind ik wel, ja. En Nico, komt die dan nog als een soort eindoordeel? Of is dat toch meer een uitvoerder? Het is wel de uitvoerder, zeg maar. Dus, ja, die had wel... Als hij zei, nou, dit mag echt niet wandelen, maar dat gebeurt net zo vaak, zeg maar. Maar we hebben natuurlijk wel de discussie. Zong dat even samen. Maar in dat voortraject, Hastel Safhaak, dat noemer... Nou, gewikt en gewogen, als ik het zeggen maar. Dat is vaak wel... Er is al heel wat gebeurd. In mijn holle helpen met Marius filters skiën voordat het bij Nico... Ja, dus in ieder geval voor de eerste nummers, ja, die werkt hij uit en komt wat moois uit. Ja. Hoort van die cells. Wat is het verhaal van het nummer? Qua teksten. Ik heb vroeger wel een hoop trieste teksten in Wurg. Ik heb wat opbeurende nummers. Wat zonniger bij Marius. Ja, en ik heb bij mensen die zitten soms in de put, werd trouwens ik wel in die put zitten, denk ik. Hè? En, dat is een beetje het thema. Wat je ding en hij op een gegeven moment mij er toch weer uitworstelen en dan maar verder en dan het hele verliezen maar even achter die litten en er weer vergeren. En dat is eigenlijk die tekst die hoop met Jan en dat soort gevoelens in mensen, zeg maar. Wat neigt nog steeds naar het wat zweddere werk, zeg maar? Ja, daar ken ik ook wel wat van. Ja. We kennen die roemruchte verhaal van Rebellion en Herman Hessen natuurlijk. En, Ja. Ik bedoel, maar het net al te vaak met hoe hard we in het verliezen. Maar toen had al een soort toonzet ooit. Hè, van, maar die speelt de zwier onderwerpen net. En ik heb wel dreige tekst geschreven. En ik heb dat... Ja, dat komt. Ik viel dat ook wel steeds. Maar ik heb best wel een depressieve kant. Dus dan had je die derde prioriteit jou in die tekst. Nou, dan kan het lekker diep gaan natuurlijk. Is het ooit een beetje therapeutisch west, dat schreeuwen? Ja, en eigenlijk nog wel. Ja. Ik vind nog wel dat je dingen toch wel... Ja, dat werkt toch wel. Als je dan een noemer uitzet. Dat is wel de muziek met een tekst erop. En dan... Nou, dat werkt om het te verwerken en weer verder te kennen. Ja, wat is het verloren, zo'n tijd? Maar is optimistischer worden of juist net? Of best romantischer worden? Of cynischer? Ik ben wel positiever worden. Ja, dat is raar. Ik denk dat ik ergens op mijn 44ste... Ik lees een boekje en... maar zo geluk was jij wel eens, maar... En, ik denk, zei ze tegen je doen alsof, hè? Dat werkt ook, hè? Van, dat klinkt wat flauw, maar soms krijg ik wat zwier zitten, hè? Want ik is naar hier, ik denk, ik weet niet, dat vind ik dit wel leuk, vinden ze mij wel leuk, maar dan krijg ik helemaal nou, meestal me vastblieten mij te zien, zeg maar. En als dat docht alsof, dan opeens dan is dat echt zo. En het staat in alle psychologie hulpboeken, maar ik hier dat ervoor, hier ik dat nog nooit jongen en toen ik dat leerde. En toen
Dat is zo een beetje oppepst. Dus. Ja, ik kom het oeraltje in. Maar dus ja, het is een basic, simpele theorie, maar het werkt wel. Dus in die zin zit ik wel super positief en optimistisch in het leven. Ja, nou ja, ik zag een keer, want als ik iets inkom, vind ik wel redelijk eerlijk hoe het mij die geeft. Maar ik tref nooit echt. Ik denk van, die Maris, die maken we nou even in de gaten horen. Nee, want ik had altijd wel een beetje zwieren kant, maar ik had altijd wel een hele bliere, vrolijke kant. Die is er ook altijd west. Ja. Dus in die zin heb ik al net te klagen. Van de hak op de tak. En dan denk ik, Maris vindt dit leuk en dat. En daar gaat hij weer. Ja. Want hoe die singles prutsen, door hast periodes, dan hast een enorme productiviteit. Had dat ook met die stemming dan te krijgen? Ja, en het zit ik wel wat. Ik ben ook wel snel verveeld. Dus dan vind ik. Ja, maar dan vind ik het wel lekker heel erg even op mijn plaatlabel richten of op mijn digitale distributie website. Dus nou, dan kun je dan wel een hele periode vergeren en dan raad ik weer even een gitaar of piano. Heel lang, weet je. En dan hoor ik je mooi, ja, dan zit je weer in zo'n flow en dat wordt dan wel een jel hier of een hier of soms een maand. Ja, zij zei, ben ik snel verveeld, dus ik wil graag weer, ik hou van nieuwe dingen weer doen. Ja. Nou, nieuwe dingen sprutsen. We draaien de nieuwe single. En we beginnen naar Harry Styles. Eigenlijk helemaal nieuw is hij net meer. Maar toch wel van de nieuwe generatie artiesten. Ik vond het wel heel grappig, omdat in die muzieklistje om te treffen. Ja, nou wist je... Wat Harry Styles? Wat Maris wordt oorspreekt. Ja, nou, ik ben natuurlijk helemaal van de 70s muziek en daar mooi opgegroeid. Maar en ik kom dan toch wel een soort mensen van mijn leeftijd zien. Ja, vroeger waren mooie muziek maken. En dat is eigenlijk zo, maar we willen nou echt wel hele mooie dingen maken. En het gaat ook wel eens even bij die langs. Dit noemen Harry Styles een hele grote naam. En ik heb hem pas ontdekt met Watermelon Sugar, wat ik ook wel een super simmerhit vond. Maar toen later die eigenlijk dit noemde, wacht, dat is een mooi nummer. Eigenlijk zag ik in die 70s passen, zei het dat, ja, dit is een productie van Heb ik jou daar qua, ja, hoe dit in elkaar zit qua producer. Het is vers van 3 akkoorden, super simpel, hoor ik van. En maar hoe het dan geproduceerd is, en ja, dat is weer van deze tijd en dat vind ik toch wel machtig mooi. Harry Styles, Sign of the Times. Het staat op het muzieklistje van mijn gast van Joet, Marius de Boer. Ze worden als Marius S.Z. onder een actief als muzikant. We kennen hem van Rebullie natuurlijk en al je oren muzikale projecten. Voor de leuke keuze, Marius, dat is maar Harry Styles zo'n komst. En om even de grutheid van zo'n jonge artiest, want hij was eigenlijk van die jonge generatie te schetsen. 24 is hij nou net. Ja, Said, ja. En zijn man had haast 14 miljoen abonnees op YouTube. Ik ben correct het 10.000 voorbij. Dan ben ik net een vergelijking met Harry Styles. Laat maar zitten. Maar dit clipje had 1 miljard views. Ja, dat is ongekend. Ik ben ongetal natuurlijk, ja. Het is een orenwereld, hè? Ja. We kunnen daar nog tegenop. Ja, geweldig, ja. Ja, ongelooflijk. Dit is... Ja, dat is dan YouTube, hè. Maar Spotify ging ervan uit dat ik op de 1 miljard streams zit van zijn versje of zo. Dus, ja. Betekent ook de massaliteit van die popcultuur, hè? Ja. Je zal natuurlijk altijd wel massaal west. In die jeugd, denk ik, met de Stones en de Beatles. Maar... Ja, maar het is natuurlijk... Ja, hij is die 20-80-theorie, dat 20% die pakt steeds maar 80% van de streams. Maar het is nou natuurlijk nog volle extremen. Hè? Ik denk dat het 0,1% is die 99% van de streams pakt. Hè? Volgens mij die Taylor Swift, die is voor een heel groot stuk van de inkomsten had die van ruzie Spotify. Met Spotify krijgt uit Spotify op zijn reg. Ja, dus zo groot ben een peer artiesten eigenlijk steeds. Maar dat is... Op zich is het toch wel leuker geweest als het al hier wat modaler verdeeld weer. Maar het is gewoon een gegeven. Ja. De popmuziekwereld is democratischer als eerst. Je kiest mij een vrij goedkoop een microfoon, puus, bij een redelijk goedkoop een laptop. Je kiest van alles uitverretten. Nee, dat is inderdaad... Je eigen Spotify, je eigen YouTube-kanaal. Je kiest alles zelf dan. In die tijd, ik weet het met Rebullie. Wist je nou achter de labels geweest destijds om een platencontract te krijgen of zo? Ja, daar ben ik wel met wanden geweest. Maar dat slag het toen net en toen ben ik mijn eigen label begonnen. Ja, maar je meent wel een uitzondering dat je hem zelf alles dienen. Ja, ik nog meer eigenbeheers ben. Maar uiteindelijk toen hier nu even verkozen, dan hebben we dat ook maar mooi volhouden. Ja. Want de industrie wie volle dwingender, nevens mij. Ja.
in de jaren 80, 90 als nou, heb ik het idee. Hè? Of juist net dus. Maar ik kom nog even waarom op die, dat je alles zelf dwang kennen en je krijgt mooi zelf je muziek op Spotify zitten. Dus dan is het mooi verdeeld. Hè? Dan had hij 5000 views en die. Maar eigenlijk liep het dat verschil wordt alleen nog maar groter liep het dat. Hè? Dat 80% van de artiesten die hebben minder dan 500 views of zo. Hè? Helemaal niks dus eigenlijk, zeg maar. Dus, en dat verschil wordt alleen nog maar groter. Dat is toch wel gek. Wilst iedereen volle meer de mogelijkheden had als vroeger, dat die verschillen wel heel extreem binnen. Was daar even kleiner voor? Of is het gewoon de tijd? Of wil de jeugd en het publiek steeds meer achterin je en oren? Ja, dat is ook een keuze misschien, het is ook wat de natuurwet, denk ik, ja. En ik kom nou ook maar zo vers komen zetten. Nee, maar wat best wel als Marius, na je single uit, en dat is meer uitgebracht, best dan met views bezig? Zie je dan ook op die Spotify-listje van hoeveel? Ja, ik zullen wel nog, maar nee, dat stelt echt heel. Nee, maar die nummer wordt er net op bepaald. Nee, dat net. Maar ja, denk je wel, nou ja, ben ik van een liedje meer in die. Het stelt echt helemaal niks voor, weet je wel. En dat is natuurlijk, dat is ook wel wat zo mooi regionale en freestalige muziek. Ja, dat is ik maar een niche, maar ik was zeker op zo'n Spotify-verhaal, zeg maar. Ja, qua aantallen stelt het al helemaal niks voor, zeg maar. Wilst kerst in Friesland op zich wel een populair artiest meestal. Dat versje ken ik wel, ja. Maar als het wereldwijd, dan valt het natuurlijk helemaal in het niet. Ja, dan doen we net echt met mij, hè, wat dat toch. Nee, maar misschien, maar het zei ik net bekend, maar jij zit, alles wordt wel ophangen op zo'n wereldwijd platform. Dus ja, op een shirt en wol, ja. Wat hast een idee hoe de Friese muziek meer dan creatief opzicht? Gebeurt er genoeg hier in de provincie? Vallen die dingen op? Even los van die label dan. Maar... nou, ik denk dat er wel een hoop gebeurt. En steeds maar ja, Friestalig. Maar het gaat wel wat met golven. Dan denk ik dat we nou net in de beste golf zitten. Dat er weer al hier dingen gebeuren. En het is echt wel... Ja, het is echt wel lastig, want hoe mij je geld verdienen, hè? Maar muziek, zeg maar, nou, zeker met Friese muziek. En nou, er is een tijd zeg maar, nou, dat moet ik dat kan gebeuren bij Pieter, die kwam naar een CD, want die kon goed verkocht worden. En dan kan je weer de opnames voor de volgende betaling. Maar dat is wel best wel dreig worden. En dan zeker van nieuwe artiesten, hè, ja. Dan die stroom van inkomsten is er net meer. Dus ja, dan moet je dan wel investeren in naar je opnames. En, maar je wel een hele echte liefhebber wijzen, hè? Ja, nou ja, dat... Als Marius dus. Ja, ik denk, ja. Wat dat is dan blijkbaar toch wat hij drukt. Dat wat uitbrengen wordt. Ja, creatief precies, bezig ja, wordt. precies, ja. En dan, ja. En komt dat dan al hier... waarom? Nou ja, dat mij dan een machine. Die kans is net zo groot. Maar dat geldt voor de oren. Het is zo, die kans er wel is. Ja, dan krijg ik volle grotere productie. Gebeurt er meer. Ja, en dan kom je ook weer in die goede... de volgende plaat ga ik nog beter maken. Wist wel. Maar dat is nou even een beetje voort, vind ik wel. Ja. Een beetje inzakken misschien. Maar misschien sukkert ik net helemaal goed. Of inderdaad een golfbeweging. Hè? Ja. Al even dat maar hoop je dan. Dan kunt u dan weer mooie dingen te wachten. Ja, nee, het golft altijd. Dus er gebeuren altijd weer mooie dingen. Ja. Wat weer die eerste golf qua muziek? Ja. Ik ga wat lezen en ik zeg, het ziet wat in de sfeer van Creedence en dat soort bands vroeger. Ja, ik weer zo'n 8 en toen wil ik al heel erg mijn muziek dwalen. Vrij jong? Ja. Hoe kan dat? Ja, Heet het mem of... Is die de radio aan? Nou, we gingen de radio en die zet ik altijd aan. En hier krijg ik de C-zenders, Veronica, wie in de jaren 60, 70. En toen gebeurde er ook wel wat, vond ik, in jochentjes altijd. Creedence, Simon en Garfunkel. Ja, en alles wat gebeurde wie voor de eerste keer, vaak. Ja, nou ja, goed, dan ben ik die tijd wel geweldige albums maken en mooie muziek. En ja, ik weer er voort... het laatste stukje van de Beatles en de Stones. Ja, 8 jaar wie ik best wel muziekdeskundige zeg maar. Dat ik wist alles wat er wie. Zal de Kermerke Stienjes, waar wie het? Ja.
Ja. Wat hier is het? Een pick-up of een cassette? Nee, wij hadden een bandrecorder, zeg maar. Dus in het begin hadden we een radio, maar dan zie je het net, ik hoef net mijn touwtje verbinden. Hier hebben we de microfoon ervoor. Maar jij, dat is de klok, zeg maar. Ja, maar Ik hoop je dat mij net binnenkomt, mijn opmerking. Want dat nee, mij precies. thuis altijd Ben je bezig? Kom daar Ja, maar toen is die radio eens even, nou ja, Atema weer te stieren hier. Dan moest even een dingje op dat er gewoon een kabeltje in kon. Nou, dan waren er volle bed. Ja, dan moest alles opnemen. Ja, de Pirate Bay is, maar wij weer toen natuurlijk al, het mocht officieel niet, maar we namen alles op natuurlijk op die bandrecorder. En ja, in die zin kost alles op de radio weer, kost weer op naar luisteren. Dus heerlijk, ja. Wat draait is? Wat naam op? Wat stiert er op die ban? Ja, toch wel die 70s hits, zoals Neil Young, Heart of Gold, Creedence, wie toen even heel erg ging. Maar ja, bedenk het, George Baker, de peer hits van, ja, ik net bedenken, zeg maar toch echt wel de... En wie dat bedij omdat het de trend wie op dat moment? Of wie het omdat Marius als liedjonkje dat ik te gekke muziek vond? Ja, nee, ik echt van die muziek. Ik vond het geweldig. Een hele hoop muziek vond ik echt mooi. Ja, echt. En ik denk, ik filter ik echt. Of van die goeie popnummers, zeg maar. En hier is er ook al Nederlandstalige en slagen dingen en weet ik wat. Dat ik minder mooi. Maar echt die goeie, nou, de Hollies en bedenken de Kings en de Beatles, het laatste stukje in me nog. En trouwens die... Vind ik na de Beatles, toen gebeurden er ook geweldige dingen. Hè? Dat voel je wat voort. Maar wat die McCartney had een soloplaat maken. En John Lennon natuurlijk ook die ongevenaard goed ben. En dat stiek wel verriepen. Ja. Bloedlekker. Fortunate Son, Creedence Clearwater Revival. Die heb het muzieklijstje van Marius de Boer, mijn gast, viewt. Ik al jaren ken vanuit de muziekverhaal, natuurlijk ik mij Rebellie. Had überhaupt dit soort muziek nog een rol spelen in het schreeuwen van muziek van Rebellie? Of stier dat er ook echt wel los van? Maar dat weer wat theatraler, dat weer... Ja. Daar zie je toch een oorsfeer komen heen, hè? Ja, die songs van Creedence ben wel... Dat zijn, ja, beetje rockachtig, hè? Rock, wel een voorbeeld, maar dan bijvoorbeeld die Pink Floyd weer er nog weer meer... Zit dat er weer dichterbij? Ik denk het uiteindelijk weer wel, bij mij wel in die Rebellie-tijd. Dat ik daar nog weer meer naar zeg en wat is er mogelijk qua dingen. Ja, en dan dat Creedence ook wel weer ongevenaard, zeg maar, en die stem en ja, en het gitaarspel ook trouwens. Ja, dus Pink Floyd is makkelijker. Ja, ja. Nee, ja, als referentie om naar je noemers en dingen te bedenken. Echt omdat dat volle breder is. Die ken ik alle kanten uit. Creedence en een duidelijke stempel en die zang, alles overheersend. Ja, daar kom je net aan. Ik denk bijna een band die zo klinkt. Hè? Dat, ja. Nou wil ik net zeggen dat er een Pink Floyd klonk, maar ja, die nummers en die albums jongen wel weer. Oh ja, zo ken je direct nog zien, zeg maar. Hè? Dat, ja. Want nadat de liedje Marius met die bandrecorder waren weer en de muziekwereld ontdekte. En het moment van Rebellie, wat is er tussen toch gebeurd? Hoe best een muzikant worden mee horen? Ja, ik zit al... Of weer dat jonkje wat onttapen weer al... Eigenlijk is in Holle eigenlijk al een muzikant. Ik zit al jonge pianoles bij Bosma in Stiens. Op vrijwillige basis? Ja, op zich wel. Ja, we hebben een piano tussen, ik koop pianoles. Ja. Alleen ja, dat weer dan ouderwets pianoles en dat is noten lezen. Hè? Dus je krijgt papier met noten en dat moet je nou spelen. Ja. Dus, daar zitten de toetsen vrolijke pro te tellen, eigenlijk. Hè? Ja, tellen. En alleen nog dan zit je concentratie zit op ik lees iets en dat moet ik spelen. En nou, dat is 5, 6 zo hier terug. Dus ik leerde wel op piano spelen natuurlijk. Nou, kist ik noten lezen, weet ik wat. Maar ja, het past net bij mij. Nee, ik speel even iets wat Jerk en wat doch ik. Maar eigenlijk weer dat een beetje een valse start op de piano. Wist ik natuurlijk wel lekker de techniek leren. Dat weer mooi. Maar ja, toen ik 16 weer, toen kwam de punk. Hè, dat weer zo'n ja, van een punk. En, wie dat een eye-opener? Ja, want wij
er was helemaal geen punk op radio, maar op een gegeven moment stond ik denk in een panorama iets. En dan weer iets in gang in Londen met een Sex Pistols. En wij vielen wel, dat weer. Het borrelde wat. Ja, het borrelde. En wat zei, er kwam die... Ik houd toen ik 15 houd ik van harde muziek. En het hardste was toen, denk ik, weer. Nou, ik denk Rainbow, hier is Richard Blackmore. Echt, hier power. En toen kocht die plaat van Sex Pistols. Die weer gewoon vol harder. Die hoor al die haat er kennen. Nevermind the Bollocks? Ja. Dus ja, puber en haar energie. En er zit meer energie in dan alle hardrockbands die daarvoor bestierden, zeg maar. En ik weet net hoe de dingen, nou, weer toevallig een hele goed geproduceerde plaat van de Sex Pistols. Dus ja, dat ligt de slechtste band ooit, want het seconde net spelen. Nee. Voor mij is het trouwens niet spelen al, hè? Nou, van de bas weet ik, van de baspartijen. Ja, nou, Ian, de gitarist, had ik de bas in spelen. Maar dan zit er ook een goede producer bij. En de zanger is natuurlijk op zich ook wel een dingetje. Maar er zitten al effecten, die hele letter op een zanger, weet ik wel. Maar goed, die plaat, dat weer mooi. Dat is een eikpunt van die dus. Ja, dat zit zoveel energie. En natuurlijk ik het verhaal van hoe net spelen te kennen. Dus ik heb een gitaar gekocht. En ik denk 3 maanden later stieg ik bij mijn band al op podium te spelen. Dus niet bevreesd. Dat ken je. Ik wil net zeggen, dan achteruit doen en dan wat zei je, het is wat New Wave-achtig, zeg maar. Maar goed, dat doet weer al mijn eigen nummers en wat nummers van de Police, nou, spelen en het weet wel een eigen tijd, zeg maar. Waar zit niet die band? Jacques Nobbe, die kwam uit Stienjes. Die werkt zo altijd bij Santje en Lex Geerlichs, die weer toen 14 en 15. Die weer drummer bij het Korps Studio, heet het Korps in Stienjes. Goeie drummer. Dus mij zijn draaien in het bandje Elected. Elected? Ja, prachtig man. Maar goed, dat stoppen? Ja. En dan doe ik Reboel in? Ja, er zit nog weer wat dingen tussen. Toen kwam ik toch al in die beeldhoeken weer, die hele rockcultuur en die Campie Freun, Equatchin en er zit echt in rock'n'roll, rock spelen. Dat heb ik 10 dingen met mensen covers, Stones en Chuck Berry covers spelen en ik een hoop optredens dingen. Ik leuk gewoon, mooi tijdverdrijf, heel soort oefening was via het noorden weer, maar we weer altijd in het hoofd van hak, zeg maar. En wat ik wil werken, dan gaan we, waar zit die jongen in langs het dorpscafé, een bandje en kan weer spelen. En dat kon ik wel vaak zien entree, hè? Ja, dan maar we zien wat opleveren, maar dat kost wel een hele hoop spelen. Dat mocht altijd wel, zeg maar. Dus al die dorpscafés hebben toen Johnny B. Good heette de band, hebben we echt een heel soort optredens dingen. Ja. En toen daarna kwam ik nog in een band waar ik vreeg als zanger en best de bedder had. Dat was een louter band. Ja, en daar leerde ik wat hele andere dingen. Die waren echt met eigen muziek bezig, eigen nummers. En daar zit ik daar waar ik systematisch repeteerd, zeg maar. En goed, alles even op papier zetten. Gast wat professioneel dus. Ja, dat wie wel even goed voor mij. Serieus? Ja, serieus. Als je een tekst hebt, zet je hem even op papier. Het er even over. Hoe is de indeling? Oefenen je even. We oefenen nog een keer. En dan gaan we na de thee drinken we wel even, zeg maar. Dat is weer een hele oren aanpak. En, een belangrijke tussenstap. Van een beetje lang leven de lol naar iets serieuzer. En dat wie voor mij toen denk, dat ken ik ook wel. Iedereen schulde noemers in die band. Ben ik ook wel aardig maar noemers. Dwaalde West, hoop noemers. Van Skreun en ik. En leerzame tijd, zeg maar. Ja, en dat uiteindelijk verwetteren, dat was wat. En toen ben ik maar Reboel gestart. Hoe koest die jongens van Reboel? Dat wie het stappen in Belsum. Ja, Belgium weer natuurlijk de place to be. Kroegmaat. Ja. En eigenlijk, dat was zo'n discotheek en daar kwam je ook snel jong. Dus op een gegeven moment, dat weer dat gezicht en dat gezicht. En je ziet dat we steeds meer kromkomen. Maar op een gegeven moment, die doet ook wat in muziek en die ik wat. En zo kwamen we bij elkaar eigenlijk. Ja.
Dus eigenlijk heel organisch. Ja, en dan maak die oorjongens kwamen al van Wommel. Die koorden elkaar al langer en die speelden ook allemaal elkaar. En die wisten ook wel dat ik zong hier in die En Beste de Better had. Zo ben we bij elkaar kwamen. Ja, dat klinkt dus heel rustig gewoon. Stap beginnen ze de kroeg in, beginnen ze een keer spelen en dan... Ja, nou, dus zeg je het wel. Dan hebben we een oprichtingsvergadering van Reboelie gehad in de Strogoed van Gimme Malke Trooi. Oh, dat klinkt wel redelijk formeel, officieel. Dat wel, officieel, ja. Een soort startschot. Ja, en, toen ben we voor Reboelie begonnen. En ja, toen hield natuurlijk al dat die En Beste de Better een serieuze aanpak. Dus toen de eerste repetitieweek, ik vond het wel, we gingen ervoor. En de jongens die hier niks zitten, ja oké, we zijn een band, we gingen er echt voor. Dat hebben we vanaf het begin ook die. Ja, en uiteindelijk ga je het lang volhouden en heel hecht ek. Ja, 15 jaar in dezelfde 4 jongens. Hè. Dat is best Hoe zorg je daarop waarom? Wie een muzikale vreugskippen? Wat had je hem zo lang bij gebracht? Want je hebt heel wat projecten in, cd-opnames, spelen, boeteloon. Nou, je hebt een behoorlijke krode vol ervaring op die en toch ben je er in slag om redelijk hecht te blijven. Tenminste, de indruk wekt niet altijd. Ja, ik denk de basis is toch wel dezelfde muzieksmaak. En dan kan natuurlijk iedereen zeggen, daar hoor ik net. Maar wij hier toch in essentie dezelfde muzieksmaak. En dat maakt het wel makkelijk. Want als die een hele funk-achtergrond en wij spelen rechtlijnige rock, ja, dan begint iets te wringen. Dat hij toch in een hoop bands. Hè? Van wat meer die kant op en wat meer. Natuurlijk, wij in die discussie kwamen, maar toch in essentie, ik denk dat hoopt dat we dezelfde muzieksmaak hier. En dan hebben we ook wel geluk dat we steeds wel een stapje weer verder kwamen. Dat helpt natuurlijk ook. Dat je gewoon succes hebt en dat je doel bereiken. En ja, het klinkt echt maar ook wel echt een enorme lol hebben we altijd gehad. De 15 jaar lang weer vooral, wij werden wel serieus wandelen, maar we zijn ook aan het houden en kletsen en leuke dingen doen. Jongens onder elkaar. Ja, echt een jongensboek. Superleuk. Ja, want ik ga een keer een reis mee maken naar Frankrijk en dat wie ik gewoon old school, jongens in een busje, potje bier erbij en vieze moppen vertellen. Ja, jongen lachen en heerlijk. Uitgingen ik. Hè? Dat optreden weer voor ik uitgingen. Dat is heerlijk. Ja. Pure lol dus. En de smaak. Absoluut. En leuke doelen haal je. Ja, dat ben je. Achterna je bord mist of net? Of wie het ik moet kleren? Ja, dat is moeilijk. Eigenlijk weet ik wel net kleren. Dubbel gevoel? Ja, dat weet toch wel. Toen knapte het toch wel. Nou, ik geloof net dat we kleren weer, maar ik wil wel. Als we nou langer, dan begint het te wringen en dat maakt net steeds. Maar dus. Dat is een dubbel gevoel. Aan de ene kant heel erg kleren en dan ben ik nou superleuk wandelen, mooi met creatieve dingen. En dan vragen of dat ooit sakoers is. Maar aan de andere kant, er zit nog wel zeker een flow in de boel. Dat weet ik al. Je wil weer woltrog in kennen en nieuwe dingen doen, zeg maar. Dus dat is wel dubbel, ja. Ooit daarna nog hoe wagen van, nou jongens, zullen we het best proberen? Of wie het in één keer moet kleren? Bang. Ja, ik wil kleren. Kan je dan een beslissing nemen? Maar alle twijfels? Ja. Toch ook wel, hè? Ja, nee, precies. Nee, ik heb er nooit wat op wagen om dan weer... Nee, dan is dat hoofdstuk afsluiten. En een geweldig hoofdstuk, steeds maar dan zit je in een eigen fase, nieuwe dingen. En werk dan ik wel superleuk dwanden mooi ben. En natuurlijk ook mooi muzieklabel, maar ik mooi mijn eigen muziek. Dat is het dan weer, wist wel. Ja, wat me opvoelt is dat, wat heel vaak zo'n band stopt, dat er altijd wel 1 of 2 leden dan nog een soort rip-off daarna weer opstarten. Misschien vanuit een romantisch idee van, nou, wij willen er nog in Oscar van hebben. Dat ga je hem net echt niet. Er is net een soort Reboelie 2.0 ooit. Nee, natuurlijk. En die oorjongens ben terug in naar Zweden. Maar dat vond ik toch wel weer heel oors. Ja, maar die hebben op een hele mooie noemers maken. Maar dat weer net een Reboelie 2.0 of zo. Misschien in de persoon, maar... Nee, maar ik denk, dat is echt moeilijk. En, maar net iemand hier de neiging dus echt blijkbaar. Nee. We willen wat nice. Ja, precies, ja. Want doe best er ook in bij Maris en de muzikanten natuurlijk. Ja, eerst solo. En heel soort optreden, denk ik het hele lang aan die. Hoe wie je dat? Voor het eerst?
Ja, in je eentje. Dat is... ik vond het mooi. Want ik hou van die spanning. En ik speelde dan echt wel... Ja, weet ik speel in Utrecht en weet ik wat. En dan... dat is ook wel dreig, hè. Vooral met Frieske Veskes. Om dan... het publiek erbij te houden. Maar een hoop compenseren qua optreden dan. Ja, en het helpt dan toch wel om even te praten. En dan had iedereen het wel een paar keer in Friesland. En, weet ik, en dan krijg je een soort bal. Maar dat misleren ik wel eens weer zo. Dan sta je toch wat te spelen en dan gaat het toch meestal voorbij. Ja. En nou, anno 2020... 22, nog steeds die muziek, was toch steeds qua werkwijze, vind je het heel prettig om het zelf wel te bedenken, zeg maar. Ja. Was dan wij met een band op paard of zo wat heen? Of? Nou ja, dat hele toeren met een band, dat weet ik. Ja, en het is mijn band is ook altijd wel moeilijk. Hè? En ja, dan speelt het ergens met zoveel man, met zoveel mensen komen. Ik denk, ja, nou dat kennen we wel eens een keer in het jaar of zo een keer een mooi band optreden, lijkt me wel. Nou ja, prachtig, de muziek van die, dat is ook wel redelijk breed delfzet qua loot. Dat is een echte bandloot. Ja, wel bandproducties die ik heb. Ik kan me voorstellen, dat is puur op creatieve basis. Ik wil het wel eens, nou ja, misschien één keer per jaar dan, maar delfzet, laat. Ja, dit ben ik. Ja, mij de band. Toch wel eens wollen. Ja, echt mooi. En ik zit het ook maar in de muzikanten. De muzikanten weer een geweldige band. Maar ik zei, daar heb ik een hoop mooie dingen. Met dingen een mooie plaat maar maken. En, dus ja, helemaal prima. Ja, maar goed. Dat muziek, schreeuwen, bloed. Dat bloed een grote passie, begreep ik wel. Ja. Maar Willem, ik wist misschien, dat is, ik ben maar de one-man piano band, ben ik ook nog aan het dwalen. Daar moet ik nog op komen, want dat is, dat zit een beetje los van. Ja, eigenlijk zit het heel los van weer creatieve dingen. Ik kwam op vakantie en dan kwam ik wat in die Irish pubs en dan stierde er altijd een muzikant met gitaar, van die 70s, 80s covers te dwalen. En dan denk ik, dat is leuk toch, gewoon in de kroeg in je eentje en dan die kroegen bij heel je en ja, dan mij bekende noemen spelen, dat werkt dan steeds maar. En, nou, de pure entertainer dan, hè? Ja, dat is echt entertainwerk, ja. En toen in die coronatijd, ik leer gewoon 100 van die grote hits, steeds maar wel noemen die ik mooi vind, maar maar de piano en zang en ik leer zo door de hollen en ik heb een repertoire en ja, dat blijkt. Dan kan je echt overal spelen. Hè? Als ik peek een mail naar boekingsbureaus en opeens dan ga je hartstikke bot wissel. Dan kom ik daar spelen en daar. En nou, daar heb ik nou een heel soort optredens hier. En toen kijk ik even beter leert van wat slaat on en wat net. En, wat is een kroeghit, die spelers? Welke wat hast ontdekt? Ja, nee, de nummers die mensen dan uiteindelijk een stukje maasjongen kennen. En dan neem maar wat, have you ever seen the rain? En dan stop je even bij, I know. En dan juist heel, I know. Juist dan weer zo. En dat werkt. Want de jukebox bij. Ja, eigenlijk wel. En dat werkt, want dan beginnen die mensen die reageren even. En dan wordt dat wordt toch wel heel leuk is dat dan om te dwalen. Ja, maar het totale is mooi eigen vestigd bezig wezen, maar het is entertainen, maar dat heb ik er ook wel al in. Ja, maar de shock die nog bij Straal. Ja, 16 spulkleren en huppa. Ja. Het feestdien dus. Ja. Maar dat is ook heel ongecompliceerd genieten. Precies. De entertainer. Ja. Vooral het complex en eenvoudig. Ja, het complex zit dan in het entertainen. Dat je op het goede moment soms je kan het voluit beginnen. Dus je moet ook wel net lang wachten. Je moet er even bij lokken. Dat is nog wat je nog wat ervaren, maar dat is de sport eigenlijk, ja. Maar wel grappig, een beetje zeer, dus dat wordt op, ik word net oortverkleed, maar dat op gevorderde leeftijd dit nog leert dus eigenlijk. Want ik maak ze dan, dan speel ik 100 bekende nummers mee, die maak ik even nu de hol leren. Ik denk, hoe zitten die in elkaar qua schema's en brug en en dan maak ik spelen, ik speel ze kwaad. Want de meeste noemen ze 4 minuten, maar dat is een kroeg. Covers hoeft heel lang, hè? Nou, weet je wel. Het is
coupletje, refrein, nou eventueel nog een couplet, maar het hoeft zo niet. Hup, naar de volgende, weet je wel. Dat wordt snel, ja. Een soort medley-achtig, maar dan... Ja, maar de meesten kan dat helemaal niet in de gaten voor mij, maar dat weet ik. Ja, ik ben zelf ook snel verveeld. Als een band had dan noemen door het 4 minuten, denk ik, nou, wat zou de volgende wezen, denk ik dan alweer. En dat, ja. Hierna, dat denk ik wel eens, maar daar kun je dus blijkbaar mee omgaan. Het is gewoon productie regen te spelen en praten de mensen bij de bar, denk ik net. Of maakt hij dat op dat moment ook net? Nee, dat is dan echt de uitdaging. Weet je wel, om ze omgekeerd te krijgen. Ja, om omgekeerd te krijgen. Hey, wat is dit? Ja, en ja, ik snap dat ik. Hoe vaak zit ik zelf al net omgekeerd bij de bar geweest. Dan denk ik, en dan, dat is toch leuk om er gewoon maar koor een mooie jong van te maken. Dat is wat het idee dan. Nou ja, en om dat coverspelers is misschien ook wat minder beladen. Dat is de mijn creatieve hol in eigen noemers te verkepen. En dat mensen dan bij de bar staan. Mijn whisky te vol op. Ja, daar hier ik net zo volle leest van, maar dat is natuurlijk, ja, als je dan je tekst uit het leven gegrepen en mensen die negeren dat helemaal. Nee, maar dat is toch geen houden? Ja, dan is dat zwaarder dan wanneer je gewoon covers speelt. Ja. Mooi dat je er wist, Mari. Ik vond het hartstikke leuk. We bereiden er heel... Ze staan er zo aan hoor. We maken nog eens een deel 12. Zullen we het zo al praten? Helemaal goed. De mij zelf kiezen, want we kunnen helaas net alle muziek draaien. Maar ik ga nog 12 van die testeren. Lana Del Rey of London Grammar. Ik lees het maar even bij Dijdehaal. Dan begin ik van... hoi. Begin ik van Lana. Ja, ik ben er nooit fan, maar ik ben echt fan van Lana Del Rey. Ik vind alles wat ze doet, vind ik mooi en wat is dat? De productie, de melodie, de stem, de verschijning, dus de combinatie daarvan? Ja, ik vind het de Leonard Cohen van deze eeuw. Ja. Oh. Ja, ik vind haar poëtisch en geweldig. Ja. Dus deze dame volkslos is? Ja, absoluut. Ja. Zo is die dan echt nog wel eens live zien willen? Of is dit... Ja, en ze kwamen net correct voor die corona. Zo is in Nederland komen kaarten, hotelboek. Maar dat waren ook zo. Ja, dus dat is de enige iets die ik heel graag live zien wil. Maar dat komt vast al een keer. Ja.